Breda Nu. Je weet het meteen. Goedemorgen allemaal. Ik had eigenlijk een beetje gehoopt dat er hele stromen mensen hadden gestaan. Gelukkig hebben we jullie. Nou ja, hoe zijn wij erop gekomen op wat wij dadelijk hier gaan onthullen? Begin van dit jaar had de dorpsraad, hadden wij te horen gekregen dat Breda bezig was met het jaar van Van Gogh. En er werd helemaal niks gesproken over Prinsenhaag. En dat vonden wij als dorpsraad eigenlijk een beetje heel erg vreemd. Omdat wij wisten dat wij oom Cent hier hadden liggen met zijn vrouw en opa en oma Van Gogh. We hebben gekozen iemand hier die een welgestelde meneer. Die ons graag in ons project mee wilde helpen. Die heeft op deze mooie begraafplaats, Haagveld, het Haagveld, waar alle rust en stilte is en waar je even tot jezelf kan komen, ook al hoef je niet op bezoek bij familie. Maar er zit veel geschiedenis op deze begraafplaats. Ik vond het idee van Marjan en van Lini later ontzettend leuk om hier een postplaats te maken. Wat is een postplaats? Dat is een nieuw woord in de taal. En in dat woord klinken verpozen en poëzie door. Het even stilstaan bij poëzie. Ik wil graag Marjan vragen om deze bank te onthullen. 1, 2. Mooi! Het gaat al wat niet goed. Breda Nu. Je weet het meteen.